imiteer mijn vraan. Ik echo zijn naam. Van Delphine de Conte. Vorige maand heb ik een vraan gekregen. Van een achterlijke bakker. Die 2 dagen na de overhandiging van de magische hagedis is gestikt in een hoefijzervormige magneet, waaraan een lege goederenwagon kleefde. Het terrarium heb ik zelf moeten kopen. De terrariumverkoper zei: succes met je vraan! Heeft hij al een naam? Ik heb de winkel verlaten zonder te antwoorden, omdat ik mij schaamde. Eerst het terrarium kopen en dan pas nadenken over een naam. Dat is de verkeerde volgorde. Weet zelfs de meest hardvochtige kleuter in de laatste telefooncel van mijn geboortestad, vond ik de naam. De naam van de waraan lag op de grond tussen een jonge snijtand en een driehoek die een gemberwortel bleek te zijn. Ik probeerde mijn muze te bellen, maar hij stond op een telefoonloze dijk zichzelf om op te hemelen. Terug naar vandaag dan maar de vraan van de telefooncelnaam is trots en watzig sinds hij mijn woning heeft ingepalmd. Met zijn fiere landerigheid blijf ik vaker thuis om van hem te leren. Ik imiteer zijn ontzagwekkende apathie. Ik faal niet. We worden stommer en breder. Soms likt mijn vraan een ruit. Tik ik terug. Dan glimlacht hij ondubbelzinnig. In spiegelschrift schrijf ik onze namen naast elkaar. Met een groot hart ertussen, uiteraard. Want zijn koudbloedigheid is altijd een fabel geweest.